Tijden zijn veranderd en de handdegel komt u alleen nog maar tegen in het Grafisch Museum. Onze producten moeten altijd voldoen aan de volgende eisen. Kwaliteit, betrouwbaar, draagt bij aan een positief bedrijfsrendement, eenvoud in bediening. Naast de levering van printers voor het vervaardigen van rouwdrukwerk, leveren wij ook kantoormachines voor het scannen, kopiëren, scan-to-mail en het printen van uw documenten. Wij leveren dit in de formaten A4 en A3. Zowel de starter als de grote gerenommeerde bedrijven kunnen bij ons terecht. Wij leveren A4 kleurenprinters, A3, A3+ kleurenprinters en het topsegment met een EFI-controller. Dit eventueel aangevuld met een finisher voor het vervaardigen van boekjes. Natuurlijk kunt u met deze modellen de meeste vrije en afwijkende formaten verwerken. Daarnaast leveren wij een nieuwe ontwikkeling. Een printer die wit kan printen. Op deze manier kunt u zwarte kaarten voorzien van witte letters. Een exclusieve markt en zeker interessant. Het schrijven van enveloppen wordt vaak door de familie zelf gedaan. In de toekomst zullen families steeds meer digitale adreslijsten aanleveren. Hier kan de kleuren enveloppenprinter een uitkomst bieden. U kunt deze enveloppenprinter natuurlijk ook voor uw marketingdoeleinden inzetten. Gepersonaliseerd printen met hoge snelheid en een mooie kwaliteit en dat eventueel met uw bedrijfslogo in kleur. Tevens levert DNB een gamma van afwerkapparatuur. Vouwmachines voor het vouwen van rouwkaarten. Rilmachines voor het rillen van kaarten. Snijmachines voor het leveren van aflopend drukwerk, waarbij geen witranden te zien zijn. A4 rilsnijmachines voor het snijden en rillen van kleine kaartjes. U kunt bijvoorbeeld twee kaartjes op een A4 formaat printen en deze daarna snijden en rillen tot een dankbetuiging of anders. A3 rilsnijmachines voor het snijden en rillen van kaarten. U kunt bijvoorbeeld drie kaarten op een A3 formaat printen en deze daarna snijden en rillen tot een rouwkaart. Ook leveren wij een folieprinter. Deze print in goud, zilver of een glanscoating.